Bij de melkfabriek in Burgum is volop reuring. En Tienelien binnen wij hier begonnen om deze fabriek van een nieuwe bestemming te voorzien. En om dat in goede banen te leiden, hebben wij een stichting opgericht voor die doelstelling. En als stichting huren wij dit hele terrein en al die gebouwen die erop staan van de huidige eigenaar van de fabriek. Er zit nog steeds jongens mijn crossmotor in, de post heeft een postsorteercentrum, maar zo langzamerhand binnen wij ook plannen om te ontwikkelen. We hebben inmiddels een sportstudio, een trainingsstudio is Iepene, Max Lifestyle. Er zit een coach en een trainer in, mijn coachingsruimte. En zo langzamerhand ben we deze plannen echt helemaal aan het ontwikkelen. In het achterste gedeelte van de fabriek zit zo'n 1 januari hout 1893. 1893, toen is de melkfabriek hier in Burgum kwam. Dus we zijn dat is wel leuk. En we maken houten tuinmeubels van Douglashout. En we zijn hout 1893. Dan hebben we mooie namen. Mijn verhaalrechter. We winnen hier ook om. En Beppe van 94 die zei... mijn opa die had je vroeger ook werken. Nou, toen ben we op onderzoek gegaan. En de boekjes van Burgum erbij en het klappen. En een mooie groepsfoto hebben we hier ook in 19 van Oerpaken. En die had je ook werken, dus dat is wel heel bijzonder. Alles van hout, van tuinmeubels, van Douglashout, maatje we. We hadden een standaard tafel van 3 meter, maar we maatje lounge sets, hoe kappingen doen we. Op de site hebben we gewoon wat we doen, uw standaard producten, maar we doen sowieso ook maatwerk. Heb je een tafel, heb je dat zelf ontworpen, dan kunnen wij hem van je maatje, of een lounge set of neem maar op. We werken met Douglashout, al je gecertificeerd hout. En een witwerk dat voor een kapte been, wat ik weer een naaie been van weer omplanten. En dat vinden we wel heel belangrijk. Net dat het niks bediend wordt. We zijn duurzaam bij ons aan de gang. Er binnen nog volle meer plannen en de stichting is nog druk dwaande maar verbouwen. Op dit stuit zijn we bezig met de voorkant van de fabriek, waar we subsidie voor krijgen hebben. Daar komen ondernemers in, flexruimtes. We hebben een hele mooie, in orde melkontvangst. Ben we kantoorruimtes maar rond ontwikkelen. Waar we hier staan in deze ruimte komt het restaurant. Maar een mooi terras, de 3 gekroonde baarzen. Nou ja, en zo langzaam ben we een theaterzeel aan het ontwikkelen. Een belevingsruimte, mijn destilleerderij en orenactiviteiten. Nou, merkt het al uiteindelijk met al die gebouwen hier, met een grote broerzende fabriek worden. Er leidt een subsidiekleer vanuit de centrale as, zeg maar, kansen in kernen. Daar is deze locatie, de melkfabriek, is ook in mijn naam. En we zijn te jaren met de gemeente aan het zien hoe wij dit terrein, het boetenterrein, ook upgraden kunnen, ontwikkelen kunnen. Tot een heel mooi park en plein. En uiteindelijk die verbinding met het Wetter- en Willenpark, wat aan de orenkant leidt, ook te maken.